De FNP had grote kritiek op de deal tussen Wetterskip Friesland en de gemeente Haans. Het Wetterskip neemt de Zuider- en Noorderhavenpieren van de gemeente oer. Daarvoor krijgt het Wetterskip 1,2 miljoen voor het onderhoud. Dat is 4 te min, zo zei de FNP. De partij is benauwd dat de Mienskip uiteindelijk opdraaien moet voor de kosten van het onderhoud. Het nieuwe attractiepark Avontuur in Burgum giet nog net iepen deze week. De eigenaar had de zaken nog net vier genoeg kleren om publiek te laten. De bedoeling wie in de maaivakantie iepen te gaan, maar dat wordt in alle gevallen een paar weken uitsteld. Chef-kok Geert-Jan Vaartjes van restaurant De Heren van Haringsma bij Lauswold giet voort. Hij begint op 1 juli aan een nieuwe baan op het eiland Mauritius. Hij wordt daar de rechterhand van topkok Sherry Bastiaan in een grut beach resort. Vaartjes had op Lauswold jaren bezocht een Michelinster in de wacht te slepen, maar dat is net slaggen. Het is de laatste dag voor de lokale radio van Omroep Mercurius. Met een marathon-uitsturing van de morgen jochen ontjoen 10 uur nemen de vrijwilligers afskiën van haar stuurder. Mercurius bestiet om en bij 20 jaar. Leo is de opvolger wat de radio onbelangt. GPTV neemt de televisie oer. Joen en vannacht opklarings bij minima van 100 graden. Morgen wisselend bewolkt, bleef droog en de temperatuur leidt om de 14 graden heen. De wind is matig ontkrachtig en komt uit het noordoosten.